De Boer rapport. Mam, 29. Naam Nikki van Meegen. Was werkzaam als klusjesman voor familie De Winter. Doodsoorzaak? Nee, duidelijk. Steekwond. Tijd van overlijden? Gisteravond tussen 9 en 12. Verdachte? Nog geen verdachte. Meneer en mevrouw De Winter, correct? De Boer. Detective Meijer. Kunt u mij vertellen waar u gisteren tussen 9 en 12 bent geweest? Ik was naar een concert. Pardon? Ik was alleen naar een concert. Ja, meneer, ik kan op het laatste moment niet mee. Hoe bedoel je? Ik was alleen naar een concert. Mevrouw was te moe om 2 uur op een stoel te zitten. Wat? Hebben jullie hier bewijs van? Wat bedoel je, te moe om op een stoel te zitten? Wat ben je aan het doen? Leugens, altijd hetzelfde. Je was moe zo'n zoetste. Mevrouw, is u gisteravond iets bijzonders opgevallen? Nou, de schoonmaakster zei dat ze de butler bij de vijver zag lopen met een vuilniszak in zijn handen. Of ik een klusjesman heb vermoord. Nee, maar gisteravond zag ik de schoonmaakster lopen met een fles bleek en een grote emmer. Ik weet niet wat er aan de hand was, maar het zal wel een flinke puinhoop geweest zijn. De tuinvrouw was gisteravond haar heggenschaar aan het slijpen, alsof ze iets heel stevigs moest doorknippen. En nu? Laten we de vrouw des huizes nog eens benaderen. Mevrouw De Winter. Mevrouw De Winter. We hebben nog wat vragen voor u. Mevrouw De Winter. Is u in verband met de moord op Nikki van Meegen gisteravond nog iets verdachts opgevallen? Nee, ik was bij het concert. Heeft u daar concreet bewijs van? Het was een concertkaartje. Heb ik moeten inleveren. Misschien moet u verder vragen bij meneer De Winter. Hoe dat zo? Nou, hij was de klusjesman zoveel geld verschuldigd dat hij zelf klusjesman kon worden. De klusjesman schuld geld verschuldigd. Waaraan? Poker, pillen, prostituees, je weet het wel. Waar mannen zich tegenwoordig mee bezighouden. Meneer De Winter. Wat is er? Meneer De Winter. Ik wil zeker weten of u niet iets gezien heeft. Hebben jullie mijn lieftallige vrouw al gesproken? Misschien heeft hij haar met haar scharrel betrapt. En heeft hem dat zijn leven gekost. Detective, denk je echt dat zij het zoiets in staat heeft? Zoiets gruwelijks? Als ik jullie was, zou ik kijken bij mijn vrouw's zwaardencollectie. Ik denk dat is goed plan. Waar zou de rijke lui hun zwaarden bewaren? Laten we eens kijken bij de open hart. Meneer De Winter, de koffie. Dank je, Reginald. Zet me daar. Nou, niet hier dus. Moment. Goed. Het ziet ernaar uit alsof deze recent nog aan is geweest. Maar wie doet ze open haar nou aan in de zomer? Iemand die iets te verbergen heeft. Zoals onze heerdeshuizes. Lijkt erop dat onze moordenaar niet naar het concert is geweest. U had dat verwacht. Laat ons nou oppakken en meenemen naar het bureau, voordat er mogelijk nog meer slachtoffers. Mevrouw De Winter!
zijn te laat. Het is een treurige zaak, hoor. Mevrouw de Winter? Wat is er gebeurd? Ja, gewoon een klein ongelukje. Wat is dat? En hiermee hebt u de zaak opgelost? Mevrouw de Winter, het lijkt erop dat uw man, uw echtgenoot, gisteravond... In dat geval mag je nog een nachtje blijven.